King of the Jungle is terug. Donkey Kong Bonanza is het eerste volledige 3D Donkey Kong avontuur in meer dan 20 jaar en verschijnt exclusief voor de Nintendo Switch 2. Maar het had wellicht minder lang kunnen duren voordat er een nieuwe Donkey Kong game verscheen. Want wat je misschien niet wist, is dat er een Donkey Kong game in ontwikkeling was bij Vicarious Visions, de Activision studio bekend van de vele Tony Hawk games, maar tevens ook nauw betrokken was bij de Skylanders franchise. En Donkey Kong maakte natuurlijk al een cameo in die franchise. Er verscheen zelfs een speciaal Skylanders figuur. Het project met de codenaam Freedom was een open-world 3D platform game die de nadruk legde op traversal, met grinds op lianen als core mechanic. De pitch was in handen van de Bala-broers, maar is naar het schijnt nooit formeel gepitcht aan Nintendo. Helaas werd het in 2016 geannuleerd nadat Activision Blizzard, het moederbedrijf van Vicarious Visions, de focus van de ontwikkelaars verlegde naar hun belangrijkste franchise, Call of Duty. Hoeveel er van Freedom in Bonanza zit hangt af van welke bron je besluit te geloven. De website DK Fine zegt dat Freedom uiteindelijk Bonanza is geworden. Maar Liam Robertson, een bekende naam als het aankomt op onderzoek rondom de historie van games, gelooft iets anders. Ik heb beide bronnen in de omschrijving gezet, zodat je je eigen mening kunt vormen. In 2021 rapporteerde Nintendo Live dat Nintendo EPD bezig zou zijn met een nieuw deel in de Donkey Kong franchise. Tijdens een Donkey Kong Bonanza pers-event zou aan nota bene onze eigen Power Limited bekend zijn gemaakt dat het inderdaad Nintendo EPD is dat verantwoordelijk is voor Donkey Kong Bonanza. En dan specifiek Production Group 8, ook wel Nintendo EPD Tokyo genoemd, dat onder andere verantwoordelijk was voor Super Mario Odyssey. Bonanza werd voor het eerst onthuld tijdens de Nintendo Direct van april en trok meteen de aandacht. Niet alleen vanwege het nostalgische karakter, maar ook vanwege de technische ambities op het scherm. Volgens interne interviews wilde het team een game maken die volledig gebruik maakt van de kracht van de Nintendo Switch 2. En dat is gelukt met 1080p handheld resolutie en een soepele 60 frames per seconde, volledig vernietigbare omgevingen en HDR ondersteuning is Bonanza niet zomaar een terugkeer, het is een mogelijke system seller. Toch verliep de ontwikkeling niet zonder slag of stoot. Zo waren er naar verluidt discussies over het character design in een vroege fase van de ontwikkeling. Nintendo Creative en bedenker van Donkey Kong Shigeru Miyamoto zou hebben gepleit voor een stijl die meer aansloot bij de expressieve look uit het Rare-tijdperk. En dat is uiteindelijk ook de richting geworden. De nieuwe Donkey Kong voelt levendig, reageert dynamisch en is verrassend spraakzaam. Mede dankzij de terugkeer van stemacteurs, iets wat we al jaren niet meer hebben gezien in de reeks. Iets anders dat nog aan het licht is gekomen in de aanloop naar de release, Bonanza was eerst in ontwikkeling voor de Nintendo Switch. Eerder zagen we dit ook al met Mario Kart World, maar voor Bonanza was dit dus ook het geval. Zo blijkt uit interviews met producer Kenta Motokura en director Kazuya Takahashi. De core gameplay van Bonanza gaat over het feit dat je alles kunt stukmaken in de omgeving. Iets wat simpelweg niet mogelijk was op de oudere Nintendo Switch. Maar daarnaast waren features zoals de mouse controls ook een reden voor het team om het project door te ontwikkelen op de Nintendo Switch 2. De gameplay van Bonanza combineert open 3D sandbox levels met klassieke 2,5D platformsegmenten. Denk aan de kruising Donkey Kong 64 meets Super Mario Odyssey, maar dan met een moderne twist. Werkelijk alles in de wereld kan worden vernietigd. Van kliffen tot ruïnes baan jij je een weg door de omgevingen door onder meer te slaan, te graven en te rollen. Je kunt stukken van de omgeving van de grond of muren afscheuren en ze gooien om voorwerpen te ontdekken of vijanden te vernietigen. Ook kun je ze gebruiken als bijvoorbeeld een soort surfboard waarmee je jezelf over het water kunt verplaatsen. De bedoeling is om gouden bananen te verzamelen. Dit doe je door missies te voltooien, vijanden te verslaan en puzzels op te lossen. De gouden bananen werken op een vergelijkbare manier als de Power Moons van Super Mario Odyssey en worden verkregen door het verhaal te doorlopen of door levels grondig te verkennen. Het verhaal is net als in de meeste DK-games niet heel spannend. In dit geval begint het wanneer een mysterieuze organisatie genaamd Void Co. een bende schurkachtige apen gouden bananen begint te stelen. Het is aan jou als Donkey Kong om de bananen terug te vinden. Tijdens dit avontuur word je vergezeld door Oddrock, een paarse steen die je helpt naar je doelen te navigeren. Of nee ja, dat dachten we in ieder geval tot aan de Donkey Kong Bonanza Direct presentatie van 17 juni. Want in de steen bleek niemand minder dan het zingende personage Pauline te zitten. Pauline dook al eerder op in Super Mario Odyssey, maar dat zij hier opduikt als companion character is best vreemd. In de allereerste Donkey Kong game waar Mario nog Jumpman heette, was het Donkey Kong die Pauline had ontvoerd. In Bonanza is er in ieder geval sprake van een vriendschap tussen beide personages. Pauline is bovendien nog erg jong, 13 jaar als we de Japanse website moeten geloven. En omdat canon en timelines nou eenmaal belangrijk zijn, vraagt iedereen zich dan ook meteen af of Bonanza zich afspeelt voor
voor Super Mario Odyssey, waar Pauline zichtbaar ouder is. In het eerder genoemde interview werd er gevraagd of er iets van canon is qua timeline. Het antwoord was ja, maar volgens de makers is dit iets wat we maar zelf moeten gaan ontdekken. Ze waren er in ieder geval heel mysterieus over. Pauline gebruikt haar zangstem om transformaties van Donkey Kong te activeren en hiermee ook ziels te verwijderen. Tijdens de Nintendo Direct werd ook duidelijk dat Pauline onderdeel uitmaakt van de co-op modus. Een tweede speler neemt dan de controle over Pauline en helpt Donkey Kong door de levels te navigeren. Bonanza belooft veel meer te zijn dan een simpele nostalgietrip. Esthetisch ziet de game er prachtig uit en qua design komt het op mij over als een game met de charme van 3D-platformers zoals Rare deze in het verleden maakte. Voor mij enkel positief. Het voelt vertrouwd, maar is in alle opzichten vernieuwend. Het gaat hier echt om een technische showcase. Eén die creatieve risico's neemt en misschien wel de meest ambitieuze Donkey Kong game ooit gemaakt. Naast 3D-platformactie kent de game nog verschillende transformaties voor Donkey Kong, zit de game vol vele extra's, waaronder verschillende outfits voor de duo, de mogelijkheid om zelfs de vacht van DK aan te passen, een heuse fotomode, DK Artist, een soort beeldhouw minigame, amiibo support en nog veel meer. Bedankt voor het kijken van deze video. Laat vooral weten wat je ervan vond in de comments en met de duimpjes. En abonneer voor meer zoals deze. Abonneren betekent dat je in de toekomst niks meer mist. Donkey Kong Bonanza is slechts één van de vele releases in juli. Check Inside Monthly voor nog meer releases. Wil je weten wat er nog meer beschikbaar is op de Nintendo Switch 2? Bekijk dan ook mijn video over het launchaanbod voor de nieuwe console. Beide video's staan als het goed is nu op het scherm. Ik hoop je weer te zien bij de volgende video.